Leuk en welkom weer goed beste. En vandaag ga ik weer mijn weer met Mario doen. Jee, kijk, ik ga springen voor de deur. Oh, dit is geniaal gewoon. Teleporter. Want het is gewoon niemand, iedereen zou op die knop gaan klikken, maar dat moet je dus niet doen. Want blokjes zijn... Hoe kan je dit nou zien? Nou, kun je best zien hoor, door het luikje. Het moet even nog wel waar zijn, snap je, Ben? Nee, echt niet. Want ik raas kak, doe maar wat. Oké. Zie je niet een... Hier was toch een kist ergens met... Oh, dus daar. Ergens. En daar zit een deur? Ja. Oké, goed. Met bombussen. Nou, ik ga hier gewoon terugkomen. Moet je me even wel op het onthouden, oké? Okay? Kijk, nu gaan ze echt heel goed. Nu gaan ze vals als het hoort. Een beetje schuin en niet recht beneden. Ik vind het eigenlijk toch wel het meest geniaal. En nu dit. Dat is toch wel geniaal. Ik zie papier is. Alleen het blijft dan niet in de grond. Ja, maar je hoort ook echt niet. Ja, ja. Ongeveer zo'n munt geluid eigenlijk. Ik weet niet wat. Ik kan even wat doen. Zie jij. Bombette don't you party it. Nu zit je heel vaak stil op de achtergrond. Dus het blijkt dat je kapot moet. Maar kijk, met dit is ook echt moeilijk handig. Puzzles. Eigenlijk als je de hele tijd al kon uit ontsnappen op deze manier. Waarom deed dat dan niet? Een beetje raar. Omdat je dood ging. Ik ga toch even tot Cooper switchen, tot het even niet meer nodig is, oké? Okay? Waarvoor? Omdat het handig is voor boss battles. Oh, je moet op. Beneden, hè? Ja. Op. Min. Hoe doe je dat nou? Links. Of rechts. Ja, rechts. Ja, ik heb nog nooit mijn partners geswitcht sinds de afgelopen maanden. Ik zal me dus juist niet verstoppen. Batam. Nu noemen ze ook de naam Bompette, hè? Dat snap ik niet helemaal, want waar zie je Bompette zitten? Derp. Dat zijn echt genius dingen. Genius wezens. Oh, ik ben genius. Oh nee, wacht, ik ben geen wezen. Even vechten. Hey, alsjeblieft, fluit je niet trolder. Weet je wat maakt het uit? Dat we hier gewoon even lekker gek bij doen bij deze. Waarom? Omdat daar zo'n levensding is. Dus zo'n opvuller. Van levens en alles. Dus wat maakt het uit? Gewoon lekker doe hem kopen powershell. Wat hebben we te verliezen? We gaan hem niet dood aan. Maar ik miste je hoor. En ze gaan alleen maar sneller dood. Niks doen, je gaat toch weer bijgevuld worden. Dat is wel fucking nice. Ja, dat is nice. Dat is nice. Eigenlijk zouden we het zo slecht mogelijk kunnen doen als we willen, want we konden toch weer bijvullen. Wat heb je hier te zoeken? Oh ja, daar. Oké, okay, wat ik moest. Ik wil toch die badge power pakken? Ja. Wat zou hierin zitten? Ik vond het koosje.
Als je een item... Oh ja. Ach, waarom niet eigenlijk? Wat kunnen we... Hebben we iets over... Nee, ik wil het even zo houden. Maar bij de battle... En we gebruiken het meteen eigenlijk. Ja. Maar ik denk wel bij de eindbaas hoor. Ja. Maar ik gebruik amper altijd items. Wat wil jij trouwens gebruiken bij de boss battles? Bomb battle of bij de Cooper? Ik denk eigenlijk... Ja, ik denk eigenlijk Cooper. Op is gewoon keihard. Ja. En hij kan wow! Ook, en hij kan ook gewoon meerdere tegelijk. Ah nee, moeten we met hem pech. Hij is allemaal eventjes uitgesluit. Dat weet ik. Uitgeschakeld. Ja. En het gaat goed hoor. Nice. Ja, oké. Nu doe nothing en je weet het wel, hè? Deze rondjes. Wiese. Wiese. Dus dat wil ik niet zeggen, dan moet ik aan de Franse stad. Hè. Frans is een beetje raar. Oké. Okay. Ja, oké, okay, nu kun je doen wat je wil. Maakt het uit eigenlijk. Gewoon loslaten nu. En hem nu met de White Shelters en maakt het uit. Klaar. Klaar. Dit is echt. Oké. Okay. Ben, wat vind jij van chapter 1? Laat het even kort samenvatten met iets leuks te vertellen. Te makkelijk. Dit is, ja, het is inderdaad te makkelijk. Wat moesten we moesten iets doen met Compa? Iets met die puzzels, hè? Of zo, daar beneden. Weet je nog? Dat was een key. Weet je nog, met die kamers waarbij die god naar mee ging met ja. Iets met daar moesten doen. Ik weet niet hoe je daarboven kwam. Kijk, moet hij naar boven? Of je kunt gewoon die fortress key pakken. Die je daar net zo. Waar? Ga ze naar links. En die openbreken met een bed. Oh ja. Rechts. Ja, ik weet het. Ik heb vergeten. Ik heb een hartje Coco. Blijkbaar. Oké, in haar. Ja. Coco. En het ruikt zelfs naar Coco. Echt waar? Ja, het ruikt echt naar Coco. Laat het maar zien aan de camera. Oké, okay, Het haartje van Coco. Een nieuwe episode van Jij bent goed de beste. Een haartje. Jullie ze zien hem. Ze zien hem. Ze zien hem. We zijn eigenlijk al best wel een beetje op het einde van de part terecht gekomen, maar... Hola, hoe is het dan? We zijn nu iets van, hoe heet dat, iets van 9 minuten. Maar ik weet niet waar een safe state is. Is die hier wel? Ik heb echt geen idee. Ik hoop zo echt dat hij ergens een wat het is. Safe. Ja, safe tijd. Weet je wat, ik eindig de part even hier.
Bedankt mensen, zeggen 10 minuten en in de volgende episode aan het eind van deze battle. Je zult wel zien, je ziet niet hoe deze battle afmaken, maar in elk geval zien jullie hoe het afloopt. Doei!